Mirjam Hartog, waarom doe je mee met de kunstroute? Omdat ik van kunst hou en omdat ik een leuke tuin heb. En die tuin die onderhoud je zelf? Ja, behalve de hagen. Die laat ik snoeien. Dat kost me te veel werk. Wat voor soort planten heb je nou allemaal in je tuin? Weet je ze uit je hoofd? Weet ik ze uit mijn hoofd? Nou, heel veel wel, ja. Er staat heel veel akkerlei wat nu bloeit. Salvia's, kattenkruid, rozen, ja, noem maar op. Ik vind eigenlijk alles leuk. Kattenkruid speciaal voor je poezen? Ze vinden het wel echt lekker. Maar niet speciaal voor de katten. Omdat het zo mooi bloeit. En lang bloeit. Je hebt ook een hele mooie vijver. Zwemmen daar vissen in? Dat heb ik een keer geprobeerd. Maar de reiger heeft ze heel snel in de gaten gehad. En ik wilde geen net over doen. Dus de reiger heeft een kostelijk maal gehad. Zonder al te veel moeite hoeven doen om ze te krijgen. En sindsdien heb ik er geen vissen meer in. Maar er zitten kikkertjes in, salamandertjes. Het leven komt vanzelf. Er zit ook geen pomp in. Ik hou het zelf bij. En af en toe wat slakken. Die eten heel veel algies op. En ja, als het wat warmer wordt, dan heb je er even wat meer werk aan. Want anders wordt het een groene soep en dat willen we niet. Je hebt een mooie tuinset staan. Maar die zit vol met mos. Ja. En maak je dat schoon of zo als je daar gaat zitten? Nee, dat is eigenlijk meer een tuinset voor de sier. Wij zitten eigenlijk heel veel onder de overkapping of daarvoor. En deze hadden we eigenlijk zeg maar een soort van over. En nou ja, daar staat hij eigenlijk ook wel leuk. Ja, het is, voor de kunstroute is het eigenlijk wel mooi. Ja. Die kunstenaars, wie komen er hier? Carla Groen komt, die is een verdienstelijk portrettekenares. En Loes komt. En die, ik weet eigenlijk niet wat zij maakt. Dat is voor mij ook een volledige verrassing. Zij maakt sieraden, heb ik begrepen. Van gerecycled materiaal. Ik ben heel erg benieuwd. Hey, en worden dan portretten getekend voor mensen die langskomen? Die kunnen dan een portrettekening laten maken? Nee. Zij neemt 30 tekeningen mee. En veelal heeft ze nagemaakt van een foto. Levensecht. Dus ze gaat niet hier zitten portret tekenen. Hoe laat begint de route? 11 uur. Het is zaterdag overdag tussen 11 en 4. Is iedereen welkom. Door Helandijk is een hele leuke route. De opzakplek is bij de gereformeerde kerk. En daar heb je ook een routebeschrijving. En er zijn heel veel leuke plekjes in Helandijk. Met heel veel leuke kunst te bezichtigen. Ja, toepasselijke naam, hè, Kerkenpad. Want als je het over de kerk hebt. Maar jullie zijn toch al een klein beetje het afgelegen gedeelte, hè? Volgens mij zijn wij de verste en de laatste op de route, inderdaad. Er is niet veel meer daartussen. Je hebt in het midden van Helandijk wat en op het einde van Helandijk. En dat zit wat meer dichter bij elkaar. Dus ik hoop dat ondanks dat we als eenling op Oost zitten, dat er toch heel veel mensen het fietsritje willen maken om toch nog even een kijkje te nemen op het Kerkenpad. Zij fietsritje, dus er wordt niet gelopen? Dat weet ik eigenlijk niet. Lopend is. We hebben koffie, thee en limonade. Dus er is altijd een goede gelegenheid om hier even langs te komen. En een toilet. Dat is ook wel handig. Voor een verre reis. Maar het is de laatste keer? De eerste en de laatste keer, ja. Ja. Waarom? Wij gaan verhuizen naar Venhuizen. Ja. En maar de mensen die dit gekocht hebben, die houden zelf ook heel erg van tuinieren. Dus ik ga ervan uit dat er zoveel mogelijk zo blijft. En wie weet gaan zij zich ook opgeven voor de kunst- en tuinroute voor volgend jaar. Het zou heel erg leuk zijn. MUZIEK